Het comité slachtoffers en nabestaanden van politiek geweld en het Zuid-Afrikaanse Instituut voor Gerechtigheid en Verzoening, the Institute for Justice and Reconciliation, hebben vandaag een samenwerkingsovereenkomst getekend. Deze overeenkomst is een uitvloeisel van het bezoek van Stanley Henkerman, directeur van het Zuid-Afrikaans Instituut aan ons land. In de overeenkomst spreken partijen de intentie uit om in de toekomst een samenwerkingsrelatie op te bouwen rond het thema dialoog en verzoening. De voorzitter van het comité, Humphrey Yeru, is vandaag op een persmeeting ingegaan op de overeenkomst. Het IER erkent het comité als een formele samenwerkingspartner. Het IER zal haar expertise en netwerken inzetten om het comité te ondersteunen ten einde in Suriname projecten op te zetten rond dialoog en verzoening. Het IER zal het comité trainen om in internationale netwerken te kunnen functioneren en de Surinaamse ervaring op internationale podia te presenteren. De samenwerking zal worden opgebouwd op basis van projecten. Het IER zal haar netwerken en ervaring gebruiken om de projectdossiers te ontwikkelen voor fondsactiviteiten in samenwerking met het comité. Henkerman werd geïntroduceerd door de commissaris van het comité, Deo Baburam. Baburam zei dat hij na de interviews met president Bouterse naar Zuid-Afrika is geweest en daar kennis heeft gemaakt met het instituut van Henkerman. Volgens Henkerman is een instituut voortgesproten uit een proces dat probeert betekenis te geven aan het verleden en kijkt hoe de toekomst gestalte gegeven moet worden. The vision of our institute is very simple. De visie van ons instituut is heel simpel. We want to help build fair, inclusive and democratic societies. We willen eerlijke, rechtvaardige, inclusieve en democratische samenlevingen opbouwen. And so everything we do is geared towards that. Alles wat we doen is daarop gericht. So we do intensive work in South Africa. We doen intensief werk in Zuid-Afrika op dit gebied. With local communities. Met lokale gemeenschappen. And we also conduct research projects about burning issues in our country. En ook hebben we onderzoeksprojecten over brandende kwesties in onze samenleving. Henkerman haalde verder aan dat er samengewerkt wordt met andere landen die ook deze veranderingsprocessen doormaken. Het IER werkt echter niet rechtstreeks met de landen, maar met lokale partners. De IER-directeur wees erop dat zij geen expert zijn in alles, maar dat er een wisselwerking is. Met de ondertekening van de overeenkomst wil het Zuid-Afrikaanse instituut haar internationale netwerken gebruiken om na te gaan hoe ze het comité slachtoffers en nabestaanden kan helpen een leidende rol te spelen in de samenleving.